Als gevolg van de droogte is dat groenwaterpeil nog heel dit viersen te leeg. Het is nog steeds net gewoon. We hebben besloten om de waterstand heeg te houden. De simmerwaterstand die normaal heeg binnen, ook in de winter te houden. Op gewoon plakken zelfs nog wat meer. Zodat altijd ruimt dat het water zo lang mogelijk in de spolders blijft of in het perceel en daar toch naar het groenwater stromen kan. Nou, en dat zien we misschien al net, maar dat we op een paar plakken waar we dat wel meten, dan zien we dat de groenwaterstand nog steeds achterblijft bij wat normaal is. 2018 wie van het waterschip in Ierma extreem. Ze begon januari maar wateroerlijst. In juli wie er sprake van een crisis, de wie een watertekort. De droogte wie een crisis. Alleen nog ja, je kunt er net aan het waarnet. Je moet erop inspelen je toch voldoende water uit de IJsselmaar aan te nemen. En dat hebben we gedaan. Maar ja, dat waard ook steeds minder omdat het in heel Europa droog waard. Dus kwam er een bereidingsverbod. Een besluit dat net makkelijk naamwaard, omdat het boeren streekrucht in de beurs rekt. Je doet dan voor haar gevoel extra zeer, want het wie al zo droeg. En daar kunnen we misschien al gelukkig niet aan wan. Maar dan besluit je ook nog voor de veeboeren. Je mag net meer bereiden op gas. De verwachting is dat het nog ontmaard wordt voordat het groenwaterpeil weer een beetje op niveau is.